Het zwembad in Sasvagent bestaat dit jaar 75 jaar. Wat er in die tijd allemaal is veranderd, daar kan Dirk de Braal alles over vertellen, want hij heeft er 41 jaar als badmeester gewerkt. 1981 begonnen en nu 4 jaar geleden met pensioen gaan. Wat weet je nog van je allereerste werkdag? Nou, dat is toch maar niet van bij dat ik hier kwam en dat gelijk heel druk was en dat ik ook 's middags gelijk zwemles moest geven. En ik was natuurlijk was gewend om zwemles te geven op de cursus dan nog voor zwemonderwijzer in binnenbad. En dan moest je hier gelijk hier in het buitenbad zwemles geven. Dus dat was wel even schakelen. En ik was eigenlijk metselaar en timmerman van beroep. Maar ik deed wel heel veel aan wedstrijdzwemmen, waterpoloën. Dus ik liep er elke dag in het zwembad binnen. En ik hoorde hier van de badmeester die hier werkte, Hannie Langeraard, dat ze een badmeester nodig hadden. Die zei, dat is een baantje voor jou. Ik zeg, ik ga gelijk solliciteren. Dus, en aangenomen. Is er iets wat dit zwembad volgens u zo bijzonder maakt? Ja, sowieso al de ligging tussen die twee kanalen in. Dat is al heel bijzonder. Want ik weet nog wel, als we vroeger gingen schoonmaken in het zwembad. Dan moest je heel snel zijn, want door de druk van het water van het kanaal kwam de bodem van het zwembad naar boven natuurlijk. En dan, dus dat was altijd even hard werken, maar dan maakt het allemaal wel leuk en bijzonder. En ja, omdat je natuurlijk hier werkt en heel Sasvagent kent en omstreken. Natuurlijk wel heel bijzonder om hier te werken dan. Wat heb je zo al zien veranderen in de loop der jaren? Ja, de mentaliteit van de mensen natuurlijk. Maar ja, dat zal iedereen wel beamen, denk ik. Vroeger kon je, ik zeg dat wel eens tegen mijn vrouw, vroeger kon je eigenlijk bij wijze van spreken met die vingers knippen en dan was het over, de rotzooi. Maar tegenwoordig moet je echt alles verantwoorden natuurlijk. Het eerste wat ze vragen is waarom. Hè? Is er dan ook iets in de loop der tijd aan de veiligheidsregels veranderd? Ja, heel veel zelfs. Ja. Want, ik weet nog wel, als ik hier in het begin begon en ik had een paar weken ervaring, dan liep hier gewoon, soms als er 1000 of tussen 1000 en 1500 mensen waren, liep je op je eentje toezicht houden. Tegenwoordig sta je met 4 of 5 man. Hè? Dus dat zijn eigenlijk wel goede dingen natuurlijk, en wel verbeterd is zulke dingen. Wat betekent het zwembad nou voor de mensen in Sasvagent? Nou, ik denk dat voor mensen in Sasvagent een groot gemis zou zijn dat het weg zou gaan hier zo. Ja, ik denk dat de mensen hier heel graag komen zelfs. Ja, als je ook ziet, als het mooi weer is, de bezoekers hier zo, dan, ja, moet ik zeggen, dan loopt het gelijk vol. Ja. Zijn er ook dingen gebeurd die je eigenlijk die je nooit zal vergeten? Nou, het is gebeurd dat hier gewoon kinderen aan het zwemmen waren. En dat ze dachten dat ze hier van achter een diepe konden staan of zwemmen. Of dat iemand van de duikplank sprong die of niet kon zwemmen. Want die dacht dat als andere kinderen dat kunnen, kan ik dat ook. Ja, en dan valt dat tegen natuurlijk. Ja. En dan moet je erachteraan. Ja. En het is ook altijd goed gekomen? Het is altijd goed gekomen, ja. Dan moet ik eigenlijk altijd zeggen van, we waren er altijd op tijd bij. Niet alleen, maar ook met toenmalige collega's allemaal. We waren er altijd op tijd bij. Ja.